wel een beetje een bijzondere plek voor mij. Want... Heestijd... Wilfred! Je gaat toch niet acteren dat we elkaar toevallig tegenkomen? Nee. Wij kennen elkaar. Ja. Maar wat jij misschien niet weet, is dat, en dat vertel ik net ook aan hem, dat dit is een hele bijzondere plek voor mij. Ja. Want dit is een plek waar ik heel vaak langs gewandeld ben of gefietst, omdat dat weet je misschien ook, hè? Dat is een beetje mijn habitat ook. En ik heb me altijd afgevraagd van wat het precies was. Op een gegeven moment kwam er een bordje bij te staan. Ja. Zullen we er even naartoe lopen? Ja, leuk. Ja? Leuk. Want de officiële opening die is straks. Ja, zeker. Om 4 uur gaat het gebeuren, was. Ja, en nou waren wij in de buurt. En nou ja, je weet hoe dat gaat, hè? Van, je hoort wel eens wat. Het is wel... zo heb ik het nog nooit gezien. Nee. Is het ook een jongerenhonk of zo geweest, hè, Bas? Dat hoor je Nou, wel eens in het dorp. Vroeger was het, ja, de zoepkeet mag ik niet zeggen, maar zoiets. Zat jij hier met je lange haren vroeger? Nee. Dit was geen beatkelder of zo, maar dan boven de grond. Nee, maar het is wel zo dat de jeugd van het dorp, van Lom, die kent dit allemaal. Omdat ze hier heel vaak ook het bos in zijn gegaan voor allerlei spellen en zo. Ja. Met de jeugdclub. Mijn kinderen zitten inmiddels allebei ook bij de leiding. Want vaak is dat zo, als je bij de jeugdclub hebt gezeten, dan groei je door naar de leiding. Dus die kennen dit plekje allemaal op hun duimpje. Maar het is een metamorfose van hier tot Tokio geworden. Want zoals ik het me herinner, was het op een gegeven moment in een vervallen staat. Ja. Veel ruiten waren kapot. Hier lag vroeger het plantencentrum van Jeu Hegger. Ja. Jeu van de Diep, legende hier in het dorp. Een muzikant ook. Hier heeft ook nog een andere meneer Hegger een tijdje zijn kastje gehad. Ja. Jan Hegger. Ja. En ik ken het niet meer terug. Ja. Ik denk dat Jan het komt openen straks. Serieus? Oh, dat wist ik wel niet. Dat is wel de bedoeling, dat Jan het... Want Jan heeft op een gegeven moment gezegd van ja, het zou toch mooi zijn als er nog iets met het kastje gebeurt. Ja. Die wist ook wel van het is iets bijzonders. En toen wij dit slag bos eigenlijk kochten, toen kregen we een soort kopietje van een artikel uit de krant erbij. En dat was een soort verslag van een werkgroep die had zich verdiept in historisch erfgoed op glastuinbouwgebied. Aha. Wat zijn nou bijzondere glastuinbouwkassen in de gemeente Venlo? En daar stond een heel klein stukje in over de zaadeest van Lom. En toen wisten we, dit is iets bijzonders. En toen zijn we dat verder uit gaan zoeken. En toen kwamen we er eigenlijk achter dat het al 100 jaar oud was. Ja. En dat er eigenlijk in heel Nederland maar 2 plekken zijn waar die zaden dan gewonnen werden in zo'n gebouwtje. Eentje op de Veluwe en eentje hier. En die op de Veluwe is eigenlijk een gebouw. En die is op gas, wordt die verwarmd. En hier is er eentje, dat is eigenlijk tijd ver vooruit zou je kunnen zeggen, op duurzame energie. Want deze werd op zonnekracht gestookt. En dan werden die dennenappeltjes op de vloer gegooid. En dan moesten die dennenappeltjes op zonne-energie openknappen. En dan kon Hegger de zaadjes gaan winnen. Ja. En dat was het verhaal van dit kastje. En dat was voor het Limburgs landschap heel belangrijk. Want dat verbond eigenlijk dit monumentje met het hele bosgebied hierachter. Ja. Want iedereen denkt maar die bomen hebben er altijd gestaan. Maar die zijn natuurlijk ooit geplant. Ja, door wie? Waar kwamen die boompjes vandaan? Had het niet ook iets met de mijnbouw nog te maken? Ja, dat was eigenlijk de doelstelling toen. Dit was slecht bruikbaar voor de landbouw. En in die tijd kwam er veel vraag naar stuthout in de mijnen. Ja. En het was natuurlijk slim om dan grove dennen te gaan aanplanten. Maar iemand moet dan de dennetjes opkweken uit zaad. Nou, dat gebeurde hier allemaal bij Hegger. Maar dit is uniek in Limburg dus? In Nederland. In Nederland. Ja, als je het hebt over zonne-energie en niet te vergelijken met die andere. Wij hebben niks kunnen vinden wat ook maar hierop lijkt. En wat doet Stieg nou hé? Ik heb het gemaakt. Echt hoor? Ik ben nu de projectleider geweest, uiteindelijk het mogen bouwen en mogen opknappen. Er zien vervelende klusjes. Hele vervelende klusjes zijn dit. Alleen de Chris Waal zo gaat van de markt, daar moest ik het van maken. Ja, en wat dan? En wie dan? Ja, dat weten we niet. Succes. Het mag niet zoveel kosten, hè, maar dat is het geld wat we ervoor krijgen. En, gang in de gang. Maar dat is ook, denk ik, als je
je mensen een vrije rol geeft, dan geef je hun creativiteit denk ik ook de maximale ruimte, toch? En je moet geluk de kans geven, want wij wisten als we het gaan restaureren, dan moet het ook een functie hebben, anders gaat het weer teloor. En toen op een gegeven moment was er opeens een bed and breakfast in de Heggerhoeve. Ja. Dus ik reed over de Rijksweg, ik zie een bordje bed and breakfast, ik denk van wauw, dit is mijn kans. Want als de bed and breakfast de Zatereest wil gaan exploiteren als natuurslaapkamer, dan kunnen we gaan restaureren. Dus ik naar die mensen toe en die waren er gelijk enthousiast voor om dat te gaan doen. Ja. Is het echt zo gegaan? Zo is het gegaan. En vervolgens hebben die mensen, Mark is toen verstikt geraakt in een lange vergunningsprocedure bij de gemeente. Heerlijk hè, regeltjes. Ja. En in de tussentijd vertrokken die mensen weer van de bed and breakfast. Die verkochten de Heggerhoeve. Ja. En toen kwam er een nieuwe exploitant. En toen was het voor ons natuurlijk heel spannend. Willen die dit ook exploiteren als natuurslaapkamer? Ja. Dus dat is dus de familie van Neer geworden. En die waren gelijk dol enthousiast. Die zeiden fantastisch. Dit vinden wij helemaal geweldig. Dit willen wij gaan doen. Ja. En zodoende. Want als het geen functie heeft, heeft het geen zin om het te gaan restaureren. Een natuurslaapkamer. Natuurslaapkamer. Maar wat is hier nou anders aan dan, met alle respect, aan een bed and breakfast? Ga eens op bed liggen, Bas. Ja, kom gewoon binnen. Bed gaan liggen, dat is het makkelijkst. De beleving. De beleving. Ja. En het is natuurlijk iets minder luxe dan dat het normale liter is. Ik denk dat het nog aardig luxe is. Je stapt nu jeugdsentiment binnen. Hè. Ja, maar geen kapotte ramen meer. Geen enkele meer. Maar wel nog de originele spanten. Gedeeltelijk. Gedeeltelijk. Ja, het wordt natuurlijk heel ver weg. Het wordt weggeroest. Het ruikt nog wel vers gehold. Vers gehold, vers geschilderd natuurlijk. Kijk maar wat ze dus anders hebben, dat is weer leuk. Er staat een eco-toilet in, hè. Dat is geen gewoon toilet, nee. Dat is dus een composttoilet. Dat ga je in een zakje en dat zakje dat ga je dadelijk op de compost doen. Ja, dat is fantastisch. Dus dat zijn dus mijn uitdagingen om dan... Een zakje met zaaksel? Letterlijk. Ja. Ja, nou. Moest er ook weer een zaaksel op groeien op een gegeven moment? Ja, dat is, de kids ook papier doen en zaaksel. Ja, dat hebben we nu niet neergezet. Maar dat komt er eigenlijk beter staan. En zo duist ze dat. Meetje, wil ze ook nog even in de pot filmen? Want volgens mij is hij nog niet gebroekt. Nee, dat is nog glotje nieuw. Dat is hem zelf nog niet goed gekomen. Nee, dat gaan we ook niet doen. Okay. Het enige wat we maken is een ventilatiepiepje erboven, dat het niet hier binnen stinkt. Maar we hebben het wel zo nog gemaakt, dus dat we een beetje water hebben hier, dus dat ik kan aanspeulen. En ook ik heb kind aanspeulen. En dat moesten we allemaal maken. En stroom. Mensen willen natuurlijk wel een beetje stroom hebben, geen wifi. Maar ja, ga ik hier maar eens op het bed liggen. Wat is er anders dan een standaard B&B? Oeh, hij had er moeite met, hè? Ja, ik heb het in de rug. Ik zie het. Kijk ze nog naar buiten. Dat is wel natuurlijk wel heel gaaf, hè? Nee, je moest niet veel stellen. Je moet om 6 uur weer zo wakker met allemaal veugeltjes. En dan kijk ze naar buiten. Ramen moeten we af en toe lappen, dat is dan wel zo. Maar ja. Oh, dat duistig? Nee, dat mocht mevrouw van de B&B doen, gelukkig. Dus, hey, maar we doen wel af en toe. Het is en het blieft natuurlijk wel een kerstkeur. Ja. Wordt het hier niet bloedheet? Ja. We hebben afgelopen tijd, vorige week hebben we natuurlijk de laatste dingen gedaan. Het wordt echt, daar hebben we dan een zeiltje op gelachen. Dus misschien dat we daar nog wat gaan doen. Maar we gaan nog een dakruimte erin maken ook. Dat wat extra ventilatie komt. Maar het is wel zo, op het moment dat het s'avonds afkeult hier, het keult ook gelijk af. Je gaat het opwarmen, het keult het ook wel af. Dat zou ik wel zeggen. Maar ik denk, als het extra meer is, dan moeten ze dat. Dat zien ze, hè? Dat zien ze, maar als je goed kijkt, ze zijn allemaal verschillende soorten. Ja. Want dat is wel, dat is uitgezocht geworden door een aantal mensen die daar heel veel verstand van hebben, zullen we maar zeggen. En die hebben dat allemaal nagekeken. En er werden niet één soort dennenboom gekweekt, er werden allemaal verschillende soorten boomjes gekweekt. Want ja, ze hadden natuurlijk allemaal verschillende soorten holt nodig, verschillende grote diktes, lengtes en dat soort dingen. Dus we hebben hier dus overal laten zien wat voor soort dennenappels dat er zijn. De ventilatie gewoon. Ja, gaan we nog een klein... Het is toch iets te groot. Maar ja, we moesten het recht maken. Er komt nog een schootje in. Maar eigenlijk... Anders want er moest dan 's morgens wel eerst even in de schoon kijken of er geen hagedisje of zo. Ja, dat wel. Maar sowieso doen we dat ziet leuker uit. Hè? Dat is altijd zo. Hè? Oh ja, ja. Kijk, wacht daar, foto. Ik ben trouwens enorm blij dat je geen stropdas om hebt. Want we hebben in dit programma een stropdasverbod. Okay. Dus ja, nee. Ja, ik wist dat. Want, ja, jij wist dat. Bas komt, dus geen stropdas voor. Maar dit is wat je bedoelde. Ja, wat goed dat je dat even tevoorschijn... Ja, dit is zoals ik het me
Ja. Herinner, ja. En toen viel werd natuurlijk je gewoon elk jaar viel er wel een ruitje uit, hè? Dat snap je. Ja. Ja, tegen de tijd dat wij het haaien worden binnen geen één route meer in, dus dat is wel zo. Goh. Maar ook nog rijtje bij, dus was dat zo slecht. Ja, Dat is echt wat hier nog is aangetroffen hebben, dat we goed gehoord, dat hebben we bewaard. We hebben het heel simpel opgeknapt en heel simpel eigenlijk gewoon wat techniek ingebouwd en meer is het niet. Heel bewust, heel zo min mogelijk. Is heel anders dan wat ze van ons gewend was misschien. Wat een project. Heel anders soort project. Komt dit nou bovenaan die eigen privé-cv'tje te staan? Nou, het staat ook nog aan de cv van het volgende project is geweest, maar dit zijn wel de aparte cv-projectjes. Ja, dit is de dennenappel in de pap. ja, zo gaat het. Ja. Goh, wat gaaf man. Ja, leuk hè? Dus het is weer heel veel anders wat we nu gemaakt hebben eigenlijk.